Doei. Jong, meedje? Nou, is nog. Hoi. Ja. Wat ben je aan dan? Ik ben lekker wat eten, jongens. En je honger? De mist is zelfs soms verwennen. Ja? Ja. En wat is het dan voor We hebben een zwarme roljoert zonder saus Oké. en een patatje met pindasaus. Aha. Ja. Dus je komt je wel gauw zo'n patatje of... Ongeveer 1 keer in de week. Oké. Ja. En hier doe ik verzinnen, patatje? Ik vind zelf dat ik het wil verzinnen heb. Ja? Jawel. Jawel. En op basis van wat? Op basis van het feit dat ik krek naar iemand aanwezig ben om afscheid te nemen met mijn condoleance. En dan denk ik van ja, dan moest van het leven genieten, want het is vissen te kwad. Ja. En dat slag het dan wel even. Dat slaat het hartstikke best. Zinnen er even bij. Zinnen erbij, mooie mensen ontmoeten. Zo, nou dankjewel. Dus.